Steve Plus bestaat uit 7 onderdelen. Klik de zwarte aantrekkoker, ook wel Steve Plus Easy On genoemd, vast in de groene basis. Controleer of de pushbuttons goed vastgeklikt zijn. Een handvat bestaat uit 2 buisdelen. Schuif de delen een stukje in elkaar, druk de pushbutton in en schuif ze verder in elkaar. Stel de gewenste hoogte in en draai de borgring vast. Klik de handvatten met de handgrepen van u af vast in de groene basis. Controleer of de pushbuttons goed vastzitten. De hoogte van de handvatten is verstelbaar. Draai de borgring los. Druk de pushbutton in en schuif de buisdelen op de gewenste hoogte. Nadat de pushbutton in het gewenste gat zit, draait u de borgring vast. Zet Steve Plus voor u neer, bij voorkeur op een tafel. Neem de kous met de hak naar u toegericht en sla de boord van de kous om voor een goede grip. Leg de kous in de aantrekkoker en schuif de boord eerst aan de achterkant over de aantrekkoker en trek de kous naar beneden. Trek de speciale Steve aantrekhandschoenen aan voor een maximale grip. Plaats uw handen om de instapkoker en stroop de kous gelijkmatig op tot de hak van de kous voor de helft over de rand van de instapkoker zit. Controleer of de hak van de kous in het midden zit. Neem plaats op een niet te hoge stoel. Neem Steve Plus en kantel deze naar u toe. Steek de voet volledig in de kous en trek met rustige heen en weergaande bewegingen de Steve Plus langs uw been omhoog. De kous kan zo rustig om uw been afrollen en rekt niet te veel uit. Zet Steve Plus weg en wrijf de kous op de juiste plek zonder plooien. Demonteer voor het uittrekken de zwarte aantrekkoker. Houd Steve Plus horizontaal en druk 1 pushbutton in, zodat één zijde van de aantrekkoker een stukje uit de groene basis komt. Trek vervolgens met de andere hand de aantrekkoker uit de basis. Plaats voor het uittrekken de ring onder de kous. Dit kan op 2 manieren. Neem de ring en zorg dat u Steve Plus kunt lezen. Breng de ring aan om uw been met de opening naar voren gericht. Schuif de ring aan de ene zijde een aantal centimeter onder de boord. Schuif vervolgens de andere zijde een aantal centimeter onder de boord. Zorg dat de ring evenwijdig onder de kous zit. Stroop de kous 10 cm strak af. Neem de ring, zorg dat u Steve Plus kunt lezen en breng de ring aan om uw been met de opening naar voren. Trek de ring met 1 hand tegen uw been aan. Trek de kous met de andere hand een aantal centimeters over de ring. Pak de omzoomde ring vast en trek met uw andere hand de rest van de kous over de ring. Zorg dat de ring evenwijdig onder de kous zit. Steek uw voet tussen de handvaten door en zet uw voet op de grond. Plaats de groene basis recht over de ring en duw Steve Plus in een vloeiende beweging langs uw been naar beneden. Zodra Steve Plus de grond raakt, duwt u hem onder uw voet door van u af. Steve Plus neemt de kous mee. Een tweede mogelijkheid is uw been uit de kous te trekken zodra Steve Plus de grond raakt.